Ik verwacht niet dat er hierna geklapt wordt. Want ik moet het in het Drentse doen. Van Ria. Van Ria, ja. Van Ria. Succes. Stratego. Met mijn scherpste nagel maak ik kleine krassies in uw hals. Een speur van oor tot sleutelbeen. De grijns van wel of niet, uw kind trilt. Als ongeweten. Ja. Het mag niet, wat je liefste zullen willen. Het samensmelten van vriend en vijand. Het binnendringen van onze Major in mijn bezet gebied. Het is door een vrouw geschreven, dus vandaar dat het wel kan, denk ik. De stad. De stad heeft mij verlaten, nieuwe straten lonken niet. Oude, uitgewoonde panden, gerenoveerd naar minder. Blokkendozen zonder sfeer. Ooit kende ik hier meer mensen dan daar waar mijn bed stond. Mijn paarse pet over de deuren, die de kroegbaas achter mij dichtte, ver na middernacht. De sluipweggetjes waar je ongezien kon wegkomen, zijn afgesloten. Nachtdieren, ingedut. En dan nog dit. Het ergste. Wat heb ik hier te zoeken? Nu er niets meer te vieren is. Nu vriendschappen verdampt zijn. De nachtburgemeester zoekt. Het is voorbij. De stad heeft mij verlaten. En de laatste, Ria. Roeping. Ooit zag ik mensen in de stad die het licht lokten met hun stem. Zich vergrepen aan het leven met woorden in een ritme dat opbond en boeide, maar ik niet verstond. Mee wilde ik met de karavaan van vagebonden en vrijbuiters, die woonden waar ze sliepen, voortliepen zonder doel. Ik bleef waar ik was en verschool me in witte nachten, met het vlinderend verlangen in me dat nog geen naam droeg. Tot jaren en angsten gesmolten, mijn naam op het raam verscheen, met in de verte de geluiden, stemmen die het slot kraakten, mij schaakten en meenamen in de nissen van de nacht. Ria Bremer. Wow. Ik dank alle dichters voor het voordragen. Voor mij